Een wie het begin, 5 mei, bevrijdingsdag in Noord-Eerst-Friesland. Waar wel minder waren hoor, maar dit past wel echt bij de ervaring, zeg maar. Een beetje uitdagend waren, hè? Absoluut, zeker. Maar wil je net dweilt of iets? Ik ga een regenbroekje aan en een motorjasje eronder, dus het komt wel goed. Ondanks het minder waar, kwam er een soort publiek te zien, internaat. Nou, ze zijn er haast, hè? Ja, ze zijn er haast, ja? Ja, ik ga je een live locatie. Ja, Kun je dat zien laten? ja, vast. Oh, waar mag ik het zien? Ja? Hoe gaat het? Ja, best. Hartstikke best. Vanmorgen start het wat kort, maar het zitje kwam erbij en dat was perfect. Nou, mooi een dokkermonk, maar een beetje vertraagd, of net? Ja, liefst een beetje achter op het schema. Klopt. Wij winnen. onderwijs. Ja. Ja, We die hieten wat- skaten over de dik, die gaan door de hekken heen en die gingen wel in de wachten van de auto's. Dus toen moesten we eens wachten voordat die weer niet loon weer. Dus spektakel onderweg. Ja, leuk, Ja. leuk. Prachtig. En zie je hem al lang te wachten? Nou, een kwartier ongeveer. Ja, we zien mooi op die kleren van hun. Maar een grote opkomst. Ja, klopt. Ja, heel leuk. En gezellig alle jaar. Ja. Ik ben je wethouder in Noord-Eerst-Friesland en ik maak het bevrijdingsvuur, in ieder geval de lopers uit Wageningen, die maken welkom uit namen van het college Noord-Eerst-Friesland. Nou, het is even wachtje, maar zit je hier al lang? Nog 4 minuten.
fietsentocht. Mooi, maar wel wat koud hier en daar. En een soort rein hebben we van de morgen gewoon. Maar ach ja, dat maakt het uit. De jongens hier, ja, die is de volle minder dan wij één dag. En geen pech, hoor? Helemaal niks, tenminste wij niet, maar sommigen wel. Hè. Ze zijn al 80 jaar oud. Hè. Dus met mensen van 80, dan wordt het wat minder. Hè.